zou zo mooi wezen als je daarover kan praten met je kinderen. Maar ja, aan de andere kant denken, hoe moet je daarover beginnen? Hoe moet je daarover praten? Ik weet het niet. Ik zou niet weten hoe je daar een aanzet toe moet geven. Binnenkwamen rijden net. Schoot ik even vol, want het was, nou ja, ik ging weer helemaal terug. En dit, als ik hier zit, dan moet ik even slikken. Dat is juist het mooie, dat ik heb hier de mooiste tijd gehad, echt. Geen nare dingen, geen verdrietige dingen. Maar als je dan later wel verdrietige dingen meemaakt, is het zo mooi om terug te denken aan die periode die je hier in Muidenberg gehad hebt. Opgepakt ben. Naar het kamp gebracht ben. Vreselijke periode gehad heb. 2,5 jaar in Boegewald gezeten. Ik heb 2 bevroren voeten gehad, omdat ze me opgesloten hadden in een kelder. Ik heb 2 ongelukkige voeten. En dat is feitelijk, en dat is zo jammer, dat het nooit bespreekbaar is geweest. Nee. Ik heb ze gedrild in hun jonge jaren. En ik wil ze vertellen waarom. Ik heb gezien hoe gemeen en laag of mensen kunnen zijn in die periode. En daar wil ik ze voor besparen. Door, dacht ik, ze te harden voor deze maatschappij. Maar dat is gewoon een beetje uit de klauw gelopen, om het kort te zeggen. Dat ik ze gewoon te hard aangepakt heb. En dat zijn dingen die ik zeg, ja, straks ben ik er niet meer. En dan weten de kinderen feitelijk niks van hun vader en moeder. Want ik vond het toch heerlijk als we ergens waren om met de jongens een touw om ons middel de berg in te klimmen. Avontuur. Was ik een jongen met de jongens. En ik wil ook dat ze me zo zien. Alsjeblieft wel. Want dat vind ik wel belangrijk. Er zijn jongens onder elkaar. En als ze dat nou kunnen waarmaken in hun gedachten, dan wil ik met een gerust geweten mijn ogen sluiten. Ja, heb ik daar geen angst voor. Er zijn plaatsen die ik me herinner. Mijn hele leven al. Al zijn sommige veranderd, soms voor altijd, niet altijd beter. Sommige zijn verdwenen, andere gebleven. In mijn leven heb ik ze allemaal gekoesterd. In mijn leven heb ik ze allemaal lief gehad.